Hallo mijn skikkers. Ja, ik heb zo meteen een interview met Mart Bruhl van het CDA. En vanmorgen heb ik een interview met hem. Nou, het gaat over vragen over het parkeren van de mantelzorgers. Heel belangrijk onderwerp vind ik. Dus we gaan eens even kijken wat er is te vertellen heeft. Wat is Loos met Schreeg? Wat is Loos met het parkeren voor de mantelzorgers door Mart Bruhl? Jij neemt het Mart Bruhl, raadslid CDA natuurlijk ook. Hè? Ja, verstaan bij een parkeerautomaat? Niet zo met Mart. Nee, we hebben door gesprekken wat we hebben gevoerd in de stad, hebben we geconstateerd dat met name mantelzorgers, doordat in Maastricht het beleid, parkeerbeleid dusdanig is dat er steeds meer betaald parkeren kunt, dat die lui best wel veel geld kwijt zien om hulpbehoevende familieleden of run te kunnen helpen. En dat vinden we best wel een zorgelijke ontwikkeling. En daar hebben we vragen over gesteld. Ja, inderdaad, want ja, bijna elke week staat nu overal een parkeerautomaat. Ja, dat is het beleid van de stad Maastricht. Hè, dat hoe geklaagd wordt over overlast van parkeren. Ja, de gasten betaald parkeren krijgen. Alleen, ja, we moeten wel kijken van, juist die lui, wat voor zo hel nodig hebben. Want dat is overheidsbeleid dat we steeds meer gebruik gaan maken van mantelzorgers. Ja, dan moeten we ook zorgen dat we die lui goed faciliteren, dat ze hun werk ook goed kunnen doen. Boven eigenlijk de echte zorgverleners voor nodig hebben. Dus die lui die moeten verkoesteren, die wat nu hun mantelwerk doen. En die moeten we ook proberen zo goed mogelijk te faciliteren. Ja, wat hebben ze dan precies gevolgd in de burgemeester en wethouders? Nou, we hebben de hub zei de bezoekersregeling in de betaald parkeren gebieden. Hè. Dat geeft 50 euro reductie op het parkeertarief. Maar als dat je eens uitrekenen, dan zien de mantelzorgers. Ik heb gewoon een gemiddeld dagoor gepakt van 3 uurtjes, zeg maar. Nou, dan kun je al gauw in de boetewieken van Maastricht, kun je al gauw op 400 euro uit per kwartaal. In de binnenstad zelfs bijna 780 euro. En dat komt omdat ze, ja, in de boeteweek is het 1,80 per oor en in het centrum is het 3,50 per oor. Dus we vragen aan het stadsbestuur van, help ons daarin om te zorgen dat we die lui niet nog meer geld kwijt zien om hun taak als mantelzorger op een goede manier te kunnen uitvoeren. Ja, heel supervaardig. Mat, wil je het tegen ons kiekers zeggen? Nou, luister, we maken een heil voor alle mantelzorgers en we willen dat zo goed mogelijk proberen te faciliteren. Vandaar dat we nu ook in actie zijn gekomen om te kijken of we die mantelzorgers die we heel heil nodig hebben in de stad, zo goed mogelijk kunnen helpen en in ieder geval te zorgen dat ze zo min mogelijk parkeerkosten kwijt zien in de stad. Ja, dat wordt het weer. Dus ja, je ziet het dat het CDA zich weer goed inzet voor de mantelzorgers. Is ook heel belangrijk, dus bedankt voor het kijken. Wat is zo beschreven? Wat is zo met het parkeren voor de mantelzorgers? Oh, ik weet wat los is in mijn streek.